Turnvereniging Sint Christoffel hield zondag een freerun jam. Tijdens de zonovergoten dag kwamen freerunners uit de wijde omgeving samen om in de buitenlucht en in de gymzaal samen te sporten. Het is eigenlijk georganiseerd om gewoon vrij voor freerunners of gewoon iedereen uit heel Nederland om hier te komen jammen, te freerunnen, lekker je ding te doen. Freerunning is een sport waarbij een parcours moet worden gerend. Het gaat er dan niet om dat het snel gebeurt, maar juist dat er op een creatieve manier omgegaan wordt met de aanwezige hindernissen. Een oplossing voor een bankje dat in de weg staat is bijvoorbeeld om er met een salto overheen te springen. Of natuurlijk met een van de andere freestyle moves. Gainer en backflip. Ik vind monkey en backflip ook het leukste. Schroeven en kork of zo of een backflip. Ja, het is zeker gevaarlijk, maar je weet wat je zelf kan doen en wat je durft. Dus dan maakt het dan minder gevaarlijk, maar natuurlijk blijft het altijd gevaarlijk. Freerunning is een sport voor iedereen, dus ook voor de meiden. Ja, het is zeker een meidensport. Als je op YouTube filmpjes gaat zoeken, zul je ook zeker meiden vinden die aan het freerunnen zijn. Je moet natuurlijk best wel veel techniek doorhebben van het freerunnen. En veel meiden die vinden dat terug uit de gymnastiek. Dus die komen dan vanuit de gymnastiek naar freerunnen toe. En die zijn zeker ook wel goed. Ik vind freerunnen heel leuk omdat je gewoon lekker veel trucjes kan doen en je gewoon helemaal los kan gaan eigenlijk. Je kan er heel veel mee en het is leuk om te doen, want je hebt heel veel trucjes om te doen en je zoekt ook je uitdaging uit en dat vind ik het leuker aan. Ja, gewoon jezelf laten gaan, zelf uitproberen wat je kan, je lat steeds hoger leggen. Dat vind ik eigenlijk het leukste. Je kunt je helemaal los, je kunt helemaal doen wat je wilt en buiten kun je dat ook gewoon doen. En je kunt gewoon heel veel trucjes binnen doen. Vooral de community. Ja. Dus het omgaan met alle andere freerunners op zo'n jam. Elkaar helpen, dat is geweldig. En als je zelf ook een muursalto of een palmspin wil leren, dan ben je vanaf 7 jaar welkom bij de turnclub. Ja.